Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 7 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. Het gebruik van staalslakken moet in principe worden verboden, tenzij het materiaal aantoonbaar veilig is voor mens en milieu, schrijft staatssecretaris Bertram van Infrastructuur en Waterstaat aan de Tweede Kamer. Staalslakken zijn restmateriaal uit de staalproductie en worden nu nog gebruikt in de wegenbouw als goedkoop bouwmateriaal. Het kabinet wil strengere regels omdat er zorgen zijn dat het materiaal schadelijke stoffen kan lekken als het nat wordt. Eind dit jaar wordt er besloten over een verbod. Het Europese migratiepact dat over een week ingaat zorgt volgens asielminister Van den Brink niet voor extra problemen in Ter Apel. De Immigratie- en Naturalisatiedienst start dan met een nieuw systeem dat voorlopig alleen daar wordt gebruikt. Daardoor kunnen aanmeldingen uit Budel niet meer worden afgehandeld, maar volgens de minister is Ter Apel daarop voorbereid. Het migratiepact moet in heel Europa zorgen voor strengere en snellere asielprocedures aan de buitengrenzen van de Europese Unie. Bij Ouddorp in Zuid-Holland is een surfer overleden nadat hij bewusteloos in het water werd gevonden bij de Brouwersdam. Hulpdiensten en een traumahelikopter kwamen snel ter plaatse en hebben nog geprobeerd om het slachtoffer te reanimeren, maar dat bleek tevergeefs, zo meldt de politie. Hoe het incident precies kon gebeuren is nog niet duidelijk. Eerder deze week overleed in Rokkanje al een kitesurfer door een noodlottig ongeval. Het ging daarbij volgens de politie om een val in de duinen door de harde wind. En het wereldwijde aanbod en de consumptie van vlees stegen de laatste 60 jaar sterk, zo blijkt uit een nieuw rapport van de Voedsel- en Landbouworganisatie van de Verenigde Naties. Gemiddeld eten mensen veel meer kip- en varkensvlees dan vroeger, terwijl de consumptie van rundvlees ongeveer gelijk bleef. De totale vleesconsumptie per persoon is bijna verdubbeld sinds 1961. In rijke landen is het verbruik juist hoog, in armere landen veel lager. De veehouderij blijft daarbij een grote bron van broeikasgassenuitstoot. Het weer op veel plaatsen helder met soms een bui in de oostelijke helft van het land. Komende nacht is het droog met kans op mist in Groningen bij 9 tot 13 graden en weinig wind. Morgen krijgen we zon, wolken en regen bij zo'n 20 graden. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Je luistert naar Lucas On Air. Turn the page from summer to fall. Been a while since I knew you were waiting up for my call. But tonight I'm lonely, can't sleep and I'm climbing the walls. And all I want is red wine on the nightstand in the afterglow of a slow dance. Yeah, baby, take me back and you leave me there. Your blue jeans hanging off of your bedroom chair. Sun coming through the blinds, the hands running through your hair. Baby, take me back and leave me there. You don't have to make promises. You don't have to go and take back that goodbye that you said. You can move on like a southbound Greyhound bus. Just lay me down in that memory of us. Oh, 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 take me back and leave me there. Your blue jeans hanging off of your bedroom chair. Sun coming through the blinds, hands running through your hair. Baby, take me back and leave me there. Just leave me there. There where we made love after we made up. Red wine nightstand in the afterglow of a slow dance. Yeah, baby, take me back and leave me there. Your blue jeans hanging off of your bedroom chair. Sun coming through the blinds, your hands running through your hair. Baby, take me back and leave me there. Just leave me there. Cody Johnson, Take Me Back. Nieuwe uitzending van Lucas On Air op RTV Maastricht. 4 minuten over 7 op 5 juni alweer 2026. En zo is het de ene dag
Ontzettend mooi weer en zitten we hier weg te zweten in de studio van Lucas Nair. En zo is het de andere dag. Stort aan het regenen. En is het juni? Nou, in elk geval van harte welkom. De zombie-invasie is een feit. Hier met de heren van Sunday, Zombies en The Brain. Ja, even een applausje voor jullie zelf. Man, dat kan ik toch wel laten geven. Dus, ze hebben er heel veel zin in. Ik heb Jules, Niels, John en Bart aan tafel van Sunday, Zombies en The Brain. Goedemiddag, of goede avond, mannen. Een goede avond. Avond inmiddels, ja. Hi. Uit Grubbenvorst, als ik het goed zeg. Bingo. Ja, dat ga je wel horen, deze uitzending natuurlijk. Want jullie herkenden al veel namen op de Lucas Nair Wall of Fame. Die alleen nog maar van 2026 is. Maar waar jullie zometeen jullie namen bij mogen gaan zetten. Maar dan moeten jullie wel eerst een paar vragen voor beantwoorden. Namelijk, Jules, laat ik maar jou meteen aankijken. Als toch wel de stemmingmaker van de band misschien tot dusver al. Ja, wat voor een muziek is Sunday, Zombies and The Brain? Ja, daar hebben we het heel veel over gehad de afgelopen tijd. Maar hoe hebben we het nou uiteindelijk genoemd? Het was ooit Dark, Chille, Funky Reggae Metal. maar, ja Bart, je mag... Toen kwamen we erachter dat toch net iets te ongedefinieerd is. En dat het zeker voor mensen die ons willen boeken, programmeren, die willen net wat meer houvast. Dus we hebben het omgedoopt tot Psychedelic Rock. Psychedelic Rock. Nou, zelfs die term moet je me dan nog even op een simpele term uitleggen. Ja, het is sowieso veel gitaren, veel transities in de nummers en de producties gebeurt ook meer dan wat je alleen op een podium ziet qua effecten. Het is een trip eigenlijk. Ja, nou ja, jullie staan, als jullie op het podium staan, dan gebeurt er in elk geval wel wat. Dat gaan we ook wel zien deze uitzending, maar we gaan ook nog wat beelden bekijken. Maar eigenlijk het verhaal van deze band, mannen, en daar moeten we het misschien ook maar eens over hebben, is dat jullie eigenlijk heel lang muziek hebben gemaakt. Jullie zijn al heel erg lang samen. Toen even een hele tijd stilgelegen en nu begint het weer te lopen. Hoe komt dat? Zeker. Nou, ik denk dat hoe het eigenlijk ooit is begonnen. Bart en ik zaten eerst in een kofferbandje. En toen kwam er al snel genoeg achter dat we eigenlijk meer toch eigen muziek wilden maken. En toen zijn we eigenlijk een zoektocht begonnen naar alle muzikanten die met ons wilden komen jammen op de zolder bij Bart zijn ouders. En toen uiteindelijk hebben we uit allerlei mensen selecties gemaakt. En daar is een band uit ontstaan. Het was echt een drukke bedoeling met op een gegeven moment 3-4 drummers en mensen die gewoon meekwamen jammen, 3 gitaristen en uiteindelijk is daar zeg maar deze groep uit ontstaan. Ja, inderdaad. En toen, daar kwam in 2014 al een album mee uit. Ja. En zoals gezegd heeft het dus een hele tijd stilgelegen. Is in 2020 nog wel uitgekomen. Maar nu begint het dus weer te lopen. Maar daar gaan we het dus, dat gaan we allemaal maar eens uitpluizen de komende 2 uur bij Lucas Nair. Laten we dat doen. Ja. Niels, tot slot even, wil jij dan even uitleggen welke rol iedereen die hier vandaag aan tafel zit, dat zijn dus John, Niels, Jules en Bart, heeft voor de band? Ja, dat is Jules natuurlijk als zanger. Bart is de gitarist. John is de toetsenist. Dan hebben we nog Luc en Philippe op de bas en de drums. En ik zelf doe de percussie. Kijk, en dan is de band daarmee compleet. En gaan we het daar uitgebreid over hebben de komende 2 uur bij Lucas Nair. Maar eerst deze hele grote country hit, Choosing Texas. Just when I thought I got him to fall in love with Tennessee, I should have known better than to take him back to Abilene. I put him right back into her arms. I wasn't a match for that kind of spark. She's from Texas, I can tell by the way he's two-stepping round the room. And judging by the smile that's written on his face, there's nothing I can do. It doesn't take a crystal ball to see a cowboy always finds a way to leave. Drinking Jack all by myself. He's choosing Texas, I can tell. Well, I guess he forgot about the Smoky Mountain rain, the old hang tunes, the Memphis blues we used to sing. He always loved Amarillo by morning. I should have taken that as a warning. She's from Texas, I can tell.
Star State. She's from Texas, I can tell by the way he's two-stepping round the room. And judging by the smile that's written on his face, there's nothing I can do. No, yeah, it doesn't take a crystal ball to see. A cowboy always finds a way to leave. Drinking Jack all by myself. He's choosing Texas, I can tell. No, drinking Jack all by myself. He's choosing Texas, I can tell. Come on, baby. Just when I thought I got him to fall in love with Tennessee. Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. I ain't been lost in a minute. Ain't been nowhere where the phone don't work. Ain't heard me creak or cricket. Ain't spent no time in a double-blind church. I bet it's the same since I left it. Still the closest thing I've seen to heaven. Take me back to the backwoods. Put a pine tree shadow on my truck hood. Catch a throwback pass on a brim hook. Don't it sound good? Like oh, put me on the outskirts with the dirt, same color as a good word. With a homegrown girl in my t-shirt. Need me some of that. I ain't on the map. Take me back to the backwoods. I miss that starlit ceiling. I miss them whitetail jumping barbed wire. I'ma find my back for the healing. With my arms round her in a whippoorwill choir. I need some middle of nowhere. So if I go missing, you'll know it. Take me back to the backwoods. Put a pine tree shadow on my truck hood. Catch a throwback pass on a brim hook. Don't it sound good? Like oh, put me on the outskirts with the dirt, same color as a good word. With a homegrown girl in my t-shirt. Need me some of that. I ain't on the map. Take me back to the backwoods where I came from. Try to find a better place, now there ain't one. Yeah. Take me back to the backwoods. Take me back to the backwoods. Put a pine tree shadow on my truck hood. Catch a throwback bass on a brim hook. Don't it sound good? Like oh, put me on the outskirts with the dirt, same color as a good word. With a homegrown girl in my t-shirt. Need me some of that. I ain't on the map. Take me back to the backwoods. Take me back to the backwoods. Zack John King en Lucas On Air op RTV Maastricht. Ik wil de Sunday Zombies in the Brain erbij laten zetten op de Wall of Fame van Lucas On Air hier. Dat gaan ze ook doen, maar ze hebben wel 5 minuten lang staan te bedenken wat gaan we nu precies op die muur zetten. Waardoor de plaat is afgelopen en het handtekening er nog niet op staat. Maar dat gaat wel gebeuren, Jules. Je weet inmiddels wat je gaat tekenen. Ja, dit geeft inderdaad een beetje een inkijkje. Daarom duurde het 15 jaar voordat we een nieuwe album gingen opnemen. Ja, inderdaad. Nou, als we dan toch het bruggetje erbij hebben. Ja, laten we even dan toch helemaal een stapje terug doen naar het begin. Want ik heb nu namelijk een plaat klaarstaan van het eerste album. De tweede plaat van dat album. Dat album heette Absent Minded. En de tweede plaat die ik klaar heb staan daarvan is Grub Force. Zeg ik het zo goed? Hoe moet ik het uitspreken? Grub Force. Grub Force. Ja, je mag het helemaal fonetisch uitspreken. Oké, fonetisch. Wat dat betreft. Grub Force. Grub Force. Oké, bij deze. Ja, sommige platen zijn dan weer in het Engels, sommige zelfs in het Frans. Maar het is van veel markten thuis in elk geval. Maar we hebben net al een beetje gehoord dus, hoe de band eigenlijk ontstaan is. Hoe dat allemaal is samengekomen. En wanneer kwam dat het moment wanneer jullie dan ook echt gingen spelen, muziek gingen maken? Dat was eigenlijk een festival. Kwam dat redelijk snel? Nee, ja, dat was denk juni 2011 dat wij ons eerste optreden deden op een eigen georganiseerde festival. Dus we hadden een festival georganiseerd bij mijn ouders in de Paardenwei en daar ook een tijdslot voor onszelf gereserveerd. Oké. En toen
briljant. Was de kop eraf. Ja. En was dat ook al onder de naam Sunday Zombies in the Brain destijds? Ja, zeker. Daar staan zelfs nog beelden van op het YouTube-kanaal. Kijk, en ik denk dat we hebben vandaag nog wel veel wat beelden, dus goed dat je dat zegt inderdaad. Ik denk dat veel mensen natuurlijk die aan het luisteren zijn die hebben meegenomen, misschien het antwoord wel weten. Maar ook voor mijn vaste luisteraar, ja, dat was toen zo onder de naam Sunday Zombies in the Brain. Maar waar kwam dat vandaan, die naam? Ja, we repeteerden altijd op zondag. Altijd op zondag. En iedereen kwam altijd met een aardige kater van het stappen van zaterdag binnengewandeld. Brakke toestanden. In brakke toestanden. Als een soort Zondagse zombies, ja. Zondagse zombies, ja. Met die brain. Met soms weinig tot geen slaap. En dan gewoon wel repeteren. En dat heel leuk vinden. Ja, en zo dus tot een heel album gekomen zelfs toen in 2014. Wat dus in 2014 is uitgekomen waar 6 nummers op staan. Waar we nu maar eens een eerste plaat van gaan luisteren. Ja, wie van jullie wil hem aankondigen? Zeg hem maar. Nou, dit is de tweede plaat van onze EP Absent Minded. Het is Grubbe Force. Bij Lucas on Air op RTV Maastricht. En heb je vragen aan de heren aan tafel, stuur ze door via 06 1304 8885. Een van de platen dus van Sunday Zombies and the Brain. Net al dus gehoord hoe dat dan vroeger eraan toe ging. Hoe ze de band begonnen zijn. Waarom ze vervolgens muziek zijn gaan schrijven. Dan helemaal onder deze naam vervolgens. Nou, we hebben nog een paar plaatjes van toen klaarstaan. Maar Jules, jij zegt mijn stem van toen. Je hoort verschil met vergeleken met nu? Of ja, als je... Want dit is dan toch al 12 jaar geleden. Ruim 12 jaar geleden zelfs.
Ja, dat was inderdaad iets... Ik heb nou een iets volwassenere stem, denk ik. Eindelijk de baan een keer. Volwassener aan het zingen, denk ik. Nee, ik was vaak toen veel aan het brullen. En ik merkte gewoon, bij specifiek dat nummer wat je net liet horen, Grubber Force... Dat was aan het eind van het weekend. Dat waren die 5 nummers, of 6 nummers die we opgenomen hebben. Dat was de laatste die we als opnamen. En mijn stem was echt al... Ook wel een beetje een zombie, dus ja, van dat betreft. Oké, helder. Er zit dus wel veranderingen in vergeleken met toen. Maar dat is natuurlijk ook niet zo gek. Hadden jullie toen ook al meteen een idee van... Dit is een soort boodschap die we met de hele EP willen doorbrengen. En met onze platen en onze muziek? En dan bedoel je specifiek de boodschap... Destijds. Destijds als een tekst? Of als een energie? Een beetje van jezelf en een beetje van Raggy. Ja, het was veel nonsens, veel onzin. Ik heb wel veel in mijn teksten gestopt altijd. Ik kan heel lang over dingen nadenken. Dat heb ik dus ook bij die nummers allemaal gedaan. Perfectionisme, hè. Dus het duurt vaak voordat een tekst af is. Mm-hmm. Dus ja, zeker zitten er heel veel zaken in verstopt. In Grubber Force specifiek... Dat was een karakter, toch? My name is Circus and I'm the leader of the band. Circus is gewoon een woordgrapje, circus. Dus was een of andere circusdirecteur die zijn poppen aan het dansen bracht. Oké. Een evil circusdirecteur, ja. Waar mijn brein naartoe gaat af en toe. Nee, maar dat is in elk geval goed om de betekenis erbij te horen en hoe je daar dan tot komt natuurlijk. En we maken in deze uitzending een beetje wat sprongetjes tussen toen, tussen nu. Want jullie zijn nu ook weer volop muziek aan het schrijven. Er kwam in 2020 nog wel een single uit. Maar nu komt er weer volop nieuwe muziek aan. En er is ook instrumenten meegenomen. Want de mensen die thuis meekijken via de webcams... zullen naast Bart de gitaar zien staan. Dus er wordt ook live gespeeld. En er worden dus zelfs nummers gespeeld die nog niet uit zijn. Wat nog helemaal nieuw is dus van de band. Dus dat gaan we zo meteen dan maar eens voor het eerst doen. En in de tussentijd, als je dus vragen hebt aan de heren hier aan tafel... stuur ze door via WhatsApp. Of via Facebook, YouTube en Instagram, waar we allemaal live zijn. Kun je een comment achterlaten of een appje sturen via 06 1304 8885. Riley Green. Who the hell do you think you are? I pay the light bill in this bar. Hey, what you mean you gonna cut me off? Just shut up and give me that beer I bought. I got no idea who took my keys. Who put this lipstick on my cheek? I know I might come on whiskey bent. You're probably thinking I'm 3 sheets to the wind. But I ain't as stinky as you drunk I am. Don't pay no mind to this mountain of crushed up cans. No, I can't say my CBAs, but I can sing you every song that jukebox plays. And I know I can't stand or sit, but if I was hammered, could I dance like this? I'd have a cold one in each hand, but I ain't as stinky as you drunk I am. Honey, to be honest, I had me a few, and I might have danced with a cowgirl or two. I might have left my left boot at the bar. You might have seen me laying out in the yard. But I ain't as stinky as you drunk I am. Don't pay no mind to this mountain of crushed up cans. No, I can't say my CBAs, but I can sing you every song that jukebox plays. And I know I can't stand or sit, but if I was hammered, could I dance like this? Might have a cold one in each hand, but I ain't as stinky as you drunk I am. Well, I might have started drinking at noon, but this honky-tonk don't close till 2. And I ain't as stinky as you drunk I am. Don't pay no mind to this mountain of crushed up cans. No, I can't say my CBAs, but I can sing you every song that jukebox plays. And I know I can't stand for shit, but if I was wasted, could I dance like this? Might have a cold one
Think As You Drink van Riley Green, zijn nieuwste plaat. En we gaan 3 nummers live vandaag opvoeren. Althans, gaat dat lukken, Jules? 3? Uiteraard. Nou, dat komt helemaal goed. En dan gaan we nu dus de eerste doen met Sunday Zombies in the Brain. Nieuwe nummers dus. En ja, zo nieuw dat je nog even de tekst erbij moet hebben, Jules. Ja. Maar dat is alleen maar leuk eigenlijk. Ik dacht op de radio, dat ziet toch niemand. Maar... Nou ja, we hebben ook webcams. Maar dat maakt niet uit hoor, dat maakt niet uit. Maar welk nummer gaan jullie spelen? Want jullie wel alle 4 natuurlijk in de houding. Ja, we spelen, het lied heet The Anomaly. En het is een hele nieuwe inderdaad. Die komt binnenkort uit op de Fools and Sages EP. Dan zou ik zeggen, het podium is voor jullie mannen. Dankjewel. Up atop my lonely mountain, I look down on you in spite of the dreary desolation. Still I opted to abide, but alas my curiosity peaked well ahead of me. I looked back and fell for you eventually into the maelstrom of confusion, doubts and dreams. In these depths I barely noticed that I drifted way upstream. No, I couldn't fathom how and if I'd ever wash ashore. But I haven't been on your wavelength before. Yeah. Between you and me, did I just fail to see that I'm the one with the holstered gun? Put it on safety. Midst mist and shadows, heavy clouds obscured my mind. Glooming, looking for enlightenment. Merely bleakness I did find. But despite despair and darkness, you ignite something in me. Oh, I've rarely seen a light so vivid. From a distance, you did seek to still the storm. Through its force, I hardly noticed whether you were overborne. Oh, the howling of the wind, the thunder, sheer cacophony. If I live to hear your voice eventually. Just fail to see that I'm the one with the holstered gun. Put it on safety. Just a stone's throw from the get-go. I just had to take a sec to commemorate the plans we made when you still had my back. Oh, now in this arid wilderness, these vultures overhand. Well, were you my guide, how we would run instead? Yeah.
to see. Without you, I would stupefy the incoming anomaly by increasing its proximity. Is enhancing our velocity. Ja, genoten. En dan komen er dus nog 2 van aan in deze uitzending tot 9 uur. Wij gaan door naar Tim McGraw en Pawn Shop. On my high school ring, my freshman year in college. Traded my education for some 6-string knowledge. Old man behind the counter said, kid, this'll take you far. If you listen to the whispers in this pawn shop guitar. I came to Music City with some songs burning a hole in my pocket. They slammed the door in my face, but I kept on knocking. Another cowboy on Broadway, sleeping in my car, with a whisper in my pawn shop guitar. Old man said, with wood and steel you can get the girl. Where it's broken, your song can heal the world. To thine own self be true. Be who you are, flying on the whispers in this pawn shop guitar. It was the best of times and the worst of times. Singing on street corners for dollars, quarters, and dimes. Desperate, I pawned my guitar for $50. Man, she was long gone when I went back to pick her up. With wood and steel you can sing Willie Whalen and Merle. Where it's broken, your song can heal the world. Yeah, to thine own self be true. Be who you are, flying on the whispers in this pawn shop guitar. I didn't know if I would ever write again. Then one night in a bar, the old man stumbled in, threw $100 bill and drew a Sharpie heart on a note he wrote. That's where the good songs are. In every airport lounge, street corner, and every bar, I put a Ben Franklin in every kid's pickle tip jar. And I write a note with a big red Sharpie heart. That's where the good songs are. In the Never Say Dire, the soul of a songwriter. Tim McGraw en A Pawn Shop in Lucas On Air. En we gaan door naar Sugarcoating van Sunday Zombies in the Brain. Naar het toffe optreden van net. En ze hebben nog veel meer klaarstaan. De energie zit er in elk geval goed in de uitzending. Maar waar ik dan toch nog even op wil aanhaken op ook wat jullie net gezegd hebben. Want jullie hebben net uitgelegd hoe de band ooit begonnen is. Hoe jullie toen muziek zijn gaan opnemen en onder welke naam. Maar vervolgens is het dus heel lang even stil geweest. En dan nu opeens besluiten jullie dan toch weer om muziek te gaan maken richting een EP te werken. Horen we dus zelfs net al. Waarom? Daar hadden we het straks nog over.
Nee, ja, het lijkt alsof dat van het een op het andere moment kwam, maar er is best wel een aanloop en dat begon 2019 bij een jubileum optreden waarvoor we gevraagd zijn. En toen hebben we langzaamaan de draad weer een beetje opgepakt en dat heeft wel een paar jaar geduurd voordat we een modus vonden die werkte voor ons alle 6. Mm-hmm. En tussendoor nog wel een paar keer opgetreden en toen ontstonden er nieuwe nummers. En een een jaar geleden hebben we besloten om weer eens wat vast te gaan leggen. Ja, en hoe voelde dat? Omdat toch wel weer een Super beetje de draad vet. Als ze thuiskomen. Ja. Nee, maar dat is toch, toch wel iets, want dat, je wordt natuurlijk, krijgt natuurlijk ook steeds druk in het dagelijks leven, zeg maar. En het is niet makkelijk om dat allemaal maar te blijven combineren natuurlijk. Maar dat is denk ik juist wel bijzonder, want we zijn vroeger hadden we zeg maar ieder weekend konden we naar elkaar toe, was het allemaal wat meer ongedwongen. En nu moet je inderdaad de tijd vinden om bij elkaar te komen. Maar dus ondanks dat je veel moet zoeken en de tijd moet hebben om bij elkaar te komen, vinden om bij elkaar te komen, hebben we wel gevoeld dat er borrelt altijd iets. Er is altijd iets waarom dat wij het idee hebben, wij moeten samen terug muziek maken. En als we dan bij elkaar zijn, ja, dan ontstaat er ook iets heel vets. We kunnen niet meer terug. Er is geen... Navel en streng. Ja, precies. Maar once you go Sunday Zombie says, you can go back. Ze zijn er nu in elk geval hun weg aan het maken naar een nieuwe EP weer, waar we dus wat nummers live van horen, maar we natuurlijk ook nog wat uitleg van gaan krijgen. Maar voor die tijd zijn we nog even aan het luisteren naar de oude EP uit 2014, want daar hebben we de volgende plaat van klaarstaan, Sugarcoating. En dan heb jij dit keer de eer om hem aan te kondigen, Bart. Oh, dit is het nummer Sugarcoating van onze EP Absent Minded. Ja, alle 4 moeten we uiteindelijk een keer doen, hè? Dan maken we zo het rondje af. Komt goed. Well, it has been quite some time since we stepped out of line. Although you think that it's better, I will. Yeah, I feel we need some more screaming here and shouting there. Out of luck and ill prepared. We just rely on our voices when nobody's listening. Sugar coated.
Sugarcoating in Lucas on Air, plaat van Sunday Zombies and the Brain. En dat is vandaag de band die te gast zijn. En in specifiek van die 6-koppige band zijn 4 bandleden vandaag te gast. Jules, Niels, Bart en John zitten hier vandaag aan tafel. Gaan ook nog 2 optredens verzorgen. We maken het dus weer heel erg gezellig in de studio. En hier aan tafel zijn ze in de tussentijd, tijdens dat deze plaat draait, even herinneringen aan het op aan halen vanuit 2014. Want als jullie dus deze muziek horen, dan komen de herinneringen dus eigenlijk naar boven, om het zo te zeggen. Omdat ze dus toch al heel lang samen zijn, toen een tijdje gestopt zijn en nu inmiddels weer muziek maken. Maar ja, wat voor herinneringen komen er allemaal op tafel, Jules? Mislukte audities van de Rock Academy. Want daar zijn jullie proberen naar binnen te komen? Of gedeelte? 2 van ons, ja, inderdaad. Bart en ik hebben auditie gedaan destijds. En ik weet nog dat ik een stel zombies dus meegenomen had naar die school, omdat super serieus wat. Oké, als onderdeel van de band dan. Hè? Het was geweldig hoor. En iedereen was er echt wel van onder de indruk wat we daar aan het doen waren. Maar uiteindelijk toch niet aangenomen. Ja, zo gaat het. Hè? Zo gaat het. Maar misschien dat het juist wel met de grootste talent is die ze daar uiteindelijk niet aannemen. Hè? Zo weet je dat ook maar. Ook maar nooit natuurlijk. Maar wat als we dan toch herinneringen aan het op aan het halen zijn. Want dat is wel een onderwerp wat ik op mijn lijstje had staan. Ik zag op jullie Instagram, op socials, wat foto's uit 2014 voorbij komen. Van toen jullie opnames aan het doen waren. Was dat voor deze EP, neem ik aan? Ja, niet voor de nieuwe, maar die vorige. Voor Absent Minded. Waar we naar het luisteren zijn, inderdaad. Ja, Absent Minded. Ja. En wat kunnen jullie daar nog van herinneren van die opnames? Ging dat toen heel anders dan dat jullie dat nu aanpakken? Dat was een weekend, gewoon vrijdag tot zondag. En wij sliepen ook in de studio. En de producer schotelde ons de hele tijd, hoe noemen we dat? Retardotron voor. Ja, dat zijn filmpjes? Filmpjes met beelden die het daglicht eigenlijk niet kunnen verdragen, zeg maar. En er werd veel bier gedronken en we hebben weinig geslapen en heel veel live gespeeld. Gewoon die hele EP is nagenoeg live ingespeeld. Dus. Mm-hmm. Maar wel allemaal in 1 keer? Of? Ja, volgens mij hebben we 1 of 2 nummers zang overgedaan en ik heb 1 solo overnieuw gedaan. Maar echt het grote deel van de EP is gewoon live ingespeeld. Ja, dat was wat wij deden. Wat wij doen eigenlijk nog steeds. Dus jullie doen het nog steeds zo. In de zin van, gaan jullie dat ook zo weer aanpakken met de volgende EP? Dat is grotendeels zo aangepakt. Hebben we al gedaan. Staat er al op. Zit er al op. Ja, en was het dus eigenlijk een beetje een trip down memory lane om dat allemaal op te nemen dan? Deze nieuwe EP bedoel je? Ja. In die zin, ja. Dus de insteek was hetzelfde, dat wel. Maar dan eigenlijk. Een jaar of 10 later, 10, 12 jaar later. Ja, geweldig. Ik heb gewoon thuis geslapen. Een stuk volwassener, hè? Nu in plaats van bier hadden we eens koffie. Ja. Zo gaat het. Misschien tot over 10 jaar dan ook nog daar de foto's van terug zien. Zometeen gaan we in elk geval kijken naar de musicvideo. Maar eerst gaan we even luisteren naar Chase Matthew en Bad This Town. I pulled up to Dad's in a new Silverado. Saw my 85 out in the shed. I bet there's some bird dog hidden in the console and some empty cans in the bed. And them old good years were good and muddy. Man, it's been more than a few. So I called up a couple back home buddies. Said I don't know about you, but I bet this town wishes we would drive them old trucks out to the woods. Put some Levi scratches on the hood with a blue jean baby. And I bet those fields ain't seen a fight since we raised those goodbye beers up high. What you say we run it back real good? I bet this town wishes we would. That Cadillac store open side still blinking. Come buy you one, get you one free. So let's fill a cooler full of ice cold reasons. Raise them up like we used to be. Now I bet it ain't just me, cause I bet this town wishes we would drive them old trucks out to the woods. Put some Levi scratches on the hood with a blue jean baby. And I bet those fields ain't seen a fight since we raised those goodbye beers up high. What you say we run it back real good? I bet this town wishes we would.
trucks out to the woods. Put some Levi scratches on the hood with a blue jean baby. And I bet those fields ain't seen a fight since we raised those goodbye beers up high. What you say we run it back real good? I bet this town wishes we would. I bet this town wishes we would. Chase Matthew. En we gaan nu kijken naar wat beelden. Dus voor de mensen die thuis aan het meeluisteren zijn. Je kunt ook kijken naar de webcams. Ja, inderdaad, Swineman, die even John en iedereen thuis. Hallo. Want iedereen kan dus thuis ook meekijken en het luisteren naar Lucas On Air. En dan zien ze de heren van Sunday Zombies and The Brain zitten. Je kunt op de website kun je kijken live radio, maar ook via Facebook, YouTube en Instagram kun je de heren zien zitten. En dan gaan ze dan nou de musicvideo van de plaat Instinct voorbij zien komen. Want we zijn nog steeds aan het luisteren naar de EP Absent Minded, die in 2014 van de band uitkwam. En daar staat de plaat Instinct op. En daar staat een hele interessante musicvideo, om het licht uitgedrukt te zeggen. Want we merken het al de ere aan tafel, hebben enorm veel energie. Maar die musicvideo die heeft ook wel energie. Boah, fantastisch. Wat gebeurt daar eigenlijk allemaal? Ja, het was oorspronkelijk... sorry, John, wou vertellen. Ik geef jou het woord, John. Ja, we hadden volgens mij een verhaaltje verzonnen wat moest gaan over het kindje Jezus. Ja, was met Kerstmis kwam die clip uit namelijk. Ja, met Kerstmis zou die uitkomen. Dus we hebben dat verhaaltje van het kindje Christus met de 3 koningen. Ja, de 3 wijzen uit het oosten. Ja, precies. Maria en Jozef. Daarom een beetje onze eigen draai aangeven. En, Een beetje. Ja, wij denken dat het zo gegaan is. Dat is licht uitgedrukt, inderdaad. Maar het is wel, het lijkt er nu op alsof jullie wat verkleden en maar wat een musicvideo gaan opnemen. Maar het is wel echt een hele professionele musicvideo wat dat betreft. Ja, hoe hebben jullie dat aangepakt? Tom Tieteleer. Ja, het bekende van John, denk ik. Ja. Was een vriend van ons uit Grobbenvorst, die had een mediabedrijf. Een eigen mediabedrijf of iets. Dus hij heeft super met, professioneel. En hij was fan van de band. En we repeteerden toen even bij zijn ouders thuis. Aha. Oh ja, inderdaad. Dus zo maak je dan die connecties om die musicvideo te maken. Maar daar gaat toch wel wat planning, wat shots in zitten. Hoe hebben jullie dat? Of is het echt gewoon, we gaan er gaan staan en we gaan het doen? Hebben we verzameld. En toen hebben we gezegd, oké, haal zoveel mogelijk wat je kunt verzinnen. Neem maar mee. Toen kwam er iemand mis met een koets. Ja. En toen zagen we even een caravan staan. Ik zei, wie is die caravan? En toen hebben we die mensen opgebeld. En toen hebben we gevraagd, kunnen we die caravan opblazen? Ja, tuurlijk, zegt die man. Dus dat hebben we toen ook goed maar gedaan. Oké. Nou, dus het is eigenlijk gewoon een hele spontane musicvideo. Zeker. Oké, nou goed, je zult zo meteen vanzelf de beelden voorbij zien komen. En wat ik dan eigenlijk ook nog het leuke vind, is dat jullie eigenlijk ook nog een andere musicvideo hebben, maar die heeft nooit het daglicht gezien. Lucas, we hebben net tegen gezegd, daar gaan we het niet over hebben. Ja, dat is juist uitdagen om het te vragen natuurlijk. Hè? Ja, die is inderdaad nooit uitgebracht. Maar dat was van een plaat die we wel al beluisterd hebben, Sugarcoating. Ja, klopt. Maar dit is dus de enige musicvideo die online staat van de band Sunday Zombies and The Brain. En daar gaan we nu naar kijken en luisteren in Lucas On Air. Make your sound. If you don't, you lose it and you won't be
Why, and howl out loud if you don't hear lose it and you won't be found. A sweet talk, a beanstalk, a jibber jibber hot dog, the noise is silent, you must have that still. Whirl, whirl, whirl around, no sudden movements and no suspicious sounds. A deaf, blind, blank mind, state of consciousness, your heart is racing, yet your body is still. Lucas on air. Honey, I ain't a betting man. You ain't gonna get a second chance. You already went and showed your hand, and I don't like those odds. Took some time and a lot of jack to finally go and put you in the past. Another man would've took you back, but it's someone I'm not. You know you're the queen of breaking hearts. Wish I would've seen it from the start. Baby, I've been rolling through the thunder and the lightning, laying in the bed we used to lie in. Finally got myself on track. Now there's no way I would roll the dice on an old flame if you ever pull up in my driveway, thinking that I'll take you back. Honey, I wouldn't bet on that. Double down on a double shot. Miss you text right on the dot. Same line every Friday night, saying that you miss me still. You really think that was gonna work? You really think I'd forget to hurt? I begged you not to sing me whiskey words, but I bet that you will. Baby, I've been rolling through the thunder and the lightning, laying in the bed we used to lie in. Finally got myself on track. Now there's no way I would roll the dice on an old flame if you ever pull up in my driveway, thinking that I'll take you back. Honey, I wouldn't bet on that. Ain't a word in the world that can undo everything you did wrong. Ain't a drink in the bar that can change who you are, baby, get gone. Baby, I've been rolling through the thunder and lightning, laying in the bed we used to lie in. Finally got myself on track. Now there's no way I would roll the dice on an old flame if you ever pull up in my driveway, thinking that I'll take you back. Honey, I wouldn't bet on that. Honey, I wouldn't bet on that. Nieuwste hit, Blake Withen met Bet on That. In de afsluiting van het eerste uur van Lucas on Air op RTV Maastricht. Maar geen zorgen, we hebben nog een heel tweede uur te gaan. We gaan nog door tot 9 uur met de mannen van Sunday, Zombies and the Brain. Waar we zojuist dus naar de interessante musicvideo van hebben gekeken om het licht uit te drukken. Maar wel heel erg grappig en gewoon ontzettend hoge kwaliteit opgenomen enzovoort. Maar Bart, om daar nog even op aan te haken, nu zeg jij eigenlijk net ook van... Ja, we wilden eigenlijk gewoon nog afblazen. Ja.
Nou, er was dus helemaal geen plan, geen voorbereiding. En ik werd daar destijds best wel zenuwachtig van wat gaan we dan überhaupt doen? Ik had een beetje een idee nodig. Maar toen wouden we de cameraman contacteren om het dus af te zeggen. En hij zegt nee, we gaan het morgen doen. Ik heb die spullen geregeld. Het is morgen of niet. Ja. Dus was het van oké, dan moeten we het maar doen. Gaan we het doen. En we hebben wat spullen verzameld en geïmproviseerd. En alles uit de kast getrokken. The rest is history. Niels? Ja, en daar zie je eigenlijk wel waar we goed in zijn. Improviseren. Ja, nou ja, je ziet inderdaad wel dat het echt flink eraan toe gaat, zeg maar. Maar zo eigenlijk niet alleen in de musicvideo, maar ook als jullie op het podium staan, dan gaat het toch goed tekeer om het licht uit te drukken, niet? Ja. Ja, en kun je dat dan eens beschrijven? Ik merk tegenwoordig heel goed dat ik niet meer jong ben. Ja, dat je sneller afgemat raakt. Want John, jij gaf ook al aan naar die musicvideo, was je ook redelijk moe. Naar die opname daarvan. Ja, dat was 's morgens vroeg. Hoe koud was het toen? -3. -3 graden. En toen moesten we van 's morgens tot en met, weet ik, van 12 uur 's avonds stonden we daar. En ik had volgens mij alleen een onderbroek aan. En een jutezak. En een jutezak. Ja, dan krijg je het behoorlijk koud van inderdaad. Want je ziet inderdaad ook wel dat jullie daar vrijwel de hele dag mee bezig zijn geweest met die musicvideo. Maar je ziet op een gegeven moment dat het zelfs donker wordt daarin. Dus, maar goed, eigenlijk van helemaal niks tot dan toch een hele bizarre musicvideo. Het is toch wel leuk om die verhalen allemaal erachter te ontdekken. En in het tweede uur van Lucas Nair dan gaan we maar eens nog wat meer optredens van de heren beluisteren. Misschien dat we dat gewoon meteen na het nieuws zo meteen kunnen doen. Dan hebben jullie ook wat tijd om je daarop voor te bereiden. Maar in elk geval moeten we even kijken hoe dat allemaal past. We hebben dus wat nummers beluisterd van de EP Absent Minded. Maar er komt natuurlijk ook nog veel meer aan, want we hebben nog een single klaarstaan die dus in december is uitgekomen. Dus de band is weer nieuwe muziek aan het maken. En daar gaan we het nog hebben over in de rest van Lucas Nair. Want de uitzending duurt altijd tot 9 uur. En voor de mensen thuis, ik ben wel degene die de vragen is aan het stellen. Dat is vaak zo. Maar vaak komen er ook hele leuke vragen binnen van de mensen die jullie juist meenemen. Want we waren net al even aan het zwaaien. En die mensen die mogen ook vragen stellen. Dus dat kun je doen via WhatsApp. 06 13 04 8885 kun je lastige vragen stellen. Niels die gaat dan meteen iedereen inlichten om vragen te stellen. En Facebook, YouTube en Instagram kun je ook een comment achterlaten. Dus doe dat vooral en dan tot zo na het nieuws. Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 8 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. Asielzoekers die al in Nederland zijn, moeten mogelijk nog tot 3 jaar extra wachten op een beslissing over hun aanvraag. Dat schrijft asielminister Van den Brink de Tweede Kamer. Door het nieuwe Europese migratiepact dat volgende week ingaat, krijgen nieuwe asielaanvragen vanaf volgende week voorrang. Volgens de minister voorkomt een aangepaste werkwijze dat de wachttijden oplopen tot 8 of 10 jaar. Maar Vluchtelingenwerk Nederland en asieladvocaten noemen 3 jaar extra wachten nog onacceptabel lang. Het lichaam dat deze week werd gevonden bij de Franse plaats Fleurance is inderdaad van de vermiste 11-jarige Lianna, bevestigt het Franse Openbaar Ministerie. Het meisje was sinds eind vorige week spoorloos en werd gevonden in een silo van een landbouwbedrijf. De doodsoorzaak is nog niet vastgesteld en wordt onderzocht. In de zaak zit een 41-jarige man vast. Het is de vader van een vriendinnetje van Lianna. Zondag wordt er in Fleurance een stille tocht gehouden ter nagedachtenis aan het meisje. Het gebruik van staalslakken moet in principe worden verboden, tenzij het materiaal aantoonbaar veilig is voor mens en milieu, schrijft staatssecretaris Bertram van Infrastructuur en Waterstaat aan de Tweede Kamer. Staalslakken zijn restmateriaal uit de staalproductie en worden nu nog gebruikt in de wegenbouw als goedkoop bouwmateriaal. Het kabinet wil strengere regels omdat er zorgen zijn dat het materiaal schadelijke stoffen kan lekken als het nat wordt. Eind dit jaar wordt er besloten over een verbod. En een van de veroordeelden voor de kunstroof in het Drents Museum heeft vanuit de gevangenis een kledingmerk opgezet dat verwijst naar de roof. De dader kreeg vandaag net als 2 anderen 47 maanden cel opgelegd. Onder de naam Book Arrest verkoopt hij kleding met afbeeldingen van de gestolen helm van Kota Vanesti erop. Die naam is een woordspeling op de stad Boekarest waar de kunstschatten oorspronkelijk werden tentoongesteld. De webshop heeft als postadres de gevangenis waar de man nu vastzit. Het weer op veel plaatsen helder met soms een bui in de oostelijke helft van het land. Komende nacht is het droog met kans op mist in Groningen bij 9 tot 13 graden en weinig wind. Morgen krijgen we zon, wolken en regen bij zo'n 20 graden. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Lucas on Air. Lucas Le Jeune.
boss man is on my back. He hands me a shovel, says, can you work a double? And I wanna tell him where to shove that. It's 3 o'clock Thursday, wish it was Friday. Can't wait to hear the sound of a big block revving in a short bed Chevy tearing out of this one-horse town. Hi-ho, Silverado, hey way. How were them good old boys and cowgirls play? White knuckle ride at the speed of neon light in my two-tone Chevrolet. Hi-ho, Silverado, hey way. Thank God it's finally Friday. About to get my neon on. There's a honky-tonk hottie waiting on her Kemosabe. Gonna dance with her all night long. Put the pedal down, head out of town to Rhinestone Rodeos. C71 riding into the sun with a waving adios. It's hi-ho, Silverado, hey way. Out where them good old boys and cowgirls play. White knuckle ride at the speed of neon light in my two-tone Chevrolet. Hi-ho, Silverado, hey way. Hi-ho, Silverado, hey way. How will them good old boys and cowgirls play? A white knuckle ride at the speed of neon light in my two-tone Chevrolet. Hi-ho, Silverado, hey way. Hi-ho, Silverado, hey way. Tweede uur van Lucas en Air op RTV Maastricht. Van harte welkom terug op 5 juni 2026. En de mannen van Sunday Zombies and the Brain maken er een hele gezellige uitzending van tot nu toe. Want Bart, Jules, Niels en John zijn vandaag de gast. Ik hoop dat jullie een beetje leuk vinden tot nu toe, mannen. Ja, super gezellig. Ja? Natuurlijk. Ja, oké. Nou, dat is goed om te horen. En zoals net gezegd, aan het einde van het eerste uur hebben ze in de tussentijd weer hun instrumenten erbij gepakt. En dan gaan ze een nummer spelen, weer een nieuw nummer, een nummer wat nog niet uit is. Want de band is in 2014, hebben ze toen een EP uitgebracht. Vervolgens een tijdje niks meer gedaan. En nu pakken ze de draad weer op met een nieuwe EP. En daar horen we dus allerlei nieuwe nummers van. Jules, het podium is voor jullie, maar daarvoor wil je me even toelichten nog voordat jullie hem gaan spelen. Welke plaat en waar gaat hij over? Ja, het volgende nummer heet None the Wiser. None the Wiser, ja, wat betekent het eigenlijk None the Wiser? We zijn na al die jaren nog steeds geen stap verder. Nou, duidelijk, het podium is voor jullie. On our way to the future, cross the cliffs of our past, yeah. And they tighten and lighten, unaware how long he lasts. I venture to ask him, holding on with all his might, yeah.
which way lies salvation? Will you show me the light? I'm not your advisor, I'm no sage, I'm just old. Could you resist temptation? Would you do as you're told? I'm still none the wiser, not ahead of the game. After centuries of tragedies, who am I? Who am I to proclaim? These words of wisdom, they mean nothing to me. Am I too blind, too wide-eyed? Why can't I say? In the wake of the present, at the foothills of our past, yeah. The old king grew weary, unaware how long he lasts. I reached out to help him, but he reluctantly declined. Yeah. He shouldered that boulder. He said, never you mind. Your act of kindness, it means nothing to me. Am I too vain, too bright-eyed? Why can't I say? Your words of wisdom, they mean nothing to me. Am I too blind, too wide-eyed? Why can't I say? Your words of wisdom are a mystery to me. Someday they might tell me what's right, but not today. Ja, dat was optreden nummer 2 van de band. En nummer 3 komt er nog aan, maar eerst Josh Turner. When I look in her eyes, it ain't no surprise. Sparks started flying like the 4th of July. She gets me so hot and my heart starts a-popping. We get to kissing, there ain't no stopping. When it comes to love, she ain't no slacker. My little darling is a firecracker. When I light the fuse, I gotta get back quick. You gotta be careful with a dynamite stick. Son of a gun, she's fun to handle, and she packs a punch like a Roman candle. She's a pack of black cats in a red paper wrapper. My little darling is a firecracker. We might not ought to take a roll in the hay, 'cause we burn the barn down one of these days. We're a match made in heaven, man, it ain't no joke. But I sure hate to see it go up in smoke. We got a good thing going and it feels so right. She's a firecracker, she's the light of my life. She goes off with a great big bang. Boys, I tell you, it's a beautiful thing.
When she takes off, you better hang on tight. She's a blonde bottle rocket in the middle of the night. When she makes love, she's a heart attacker. My little darling is a firecracker. We might not ought to take a roll in the hay, 'cause we burn the barn down one of these days. We're a match made in heaven, man, it ain't no joke. But I sure hate to see it go up in smoke. We got a good thing going and it feels so right. Well, she's a firecracker, she's a light of my life. Yeah, we got a good thing going and it feels so right. Well, she's a firecracker, she's the light of my life. We got a good thing going and it feels so right. She's a firecracker, she's the light of my life. Well, she's a firecracker, she's the light of my life. Lucas on air. Lucas le Jeune. I hate that S-Class Benz that you're so damn proud of. You hate my truck 'cause you can't climb out of it. And I'll admit it, girl, I said it in a minute. Yeah, I loved you for a minute, but we damn so different. It's been a week since you went and hit the highway and made it clear that I ought to have it my way. But my way looks a whole lot better with just my truck in the driveway. And I hope you find you a high-rolling, high-rise view that you don't get in the country. And I hope you find you a guy with some dollar sign eyes and a pocket full of money. And it ain't that I want you to think that I hate every single little thing you do, but when you say that I ain't ever gonna find nobody just like you, I hope that's true. You got drunk one night and told me I was white trash. I was high, but I guess I wasn't high class enough to show up with you on your arm. We were never gonna be two kids on the farm. And I hope you find you a high-rolling, high-rise view that you don't get in the country. And I hope you find you a guy with some dollar sign eyes and a pocket full of money. And it ain't that I want you to think that I hate every single little thing you do, but when you say that I ain't ever gonna find nobody just like you, I hope that's true. I could sit here bitter and wishing things would have gone different, but that don't sound nothing like me at all, honey. Who the hell am I kidding? And I hope you find you a high-rolling, high-rise view that you don't get in the country. And I hope you find you a guy with some dollar sign eyes and a pocket full of money. And it ain't that I want you to think that I hate every single little thing you do, but when you say that I ain't ever gonna find nobody just like you, I hope that's true. Morgen one. That's true. Hope that's true. Ooh, I hope that's true. En Lucas en Air op RTV Maastricht. 15:15 inmiddels al geweest. Dat betekent dat wij naar de plaat van de maand gaan. We hebben inmiddels een nieuwe maand alweer natuurlijk, juni. Dus dat houden we ook al in. Weer een nieuwe plaat van de maand van Pacific Fuzz. Volgens mij zegt die band jullie wel iets. Jou, Jules? Ja, ik ken Erik nog van vroeger. Ja. Erik zit in de band Pacific Fuzz. Klopt, inderdaad. Erik Steeg. En maakt altijd vette muziek. Ik heb er laatst een paar nummers van geluisterd en vet wat ze doen. Ja, Goed gedaan, Erik. Ik vind qua stijl het ook al enigszins op elkaar aansluiten wat jullie doen. We komen misschien een beetje uit dezelfde koker. Ja, het zit in dezelfde hoek. Het is niet helemaal hetzelfde natuurlijk, want jullie hebben allemaal jullie eigen stijl. Het nummer wat jullie net speelden vond ik dan zelfs
best wel een country vlaagje hebben, maar dat gaf jij ook wel toe, Bart. Ja, dus de werktitel van het vorige nummer was ook Country Pingel. Country Pingel, als je moet het de naam geven en dan later wordt het een echt nummer en dan krijgt het een echte titel. Maar het was Country Pingel. Ja, een passende werktitel wat dat betreft. En dit is altijd een beetje het gedeelte van de uitzending waar we ons ook een beetje richten op overige taken of overige dingen in de Limburgse muziekwereld. Dus een beetje de horizon verbreden wat dat betreft. Maar jullie horizon is eigenlijk al heel erg breed. Want Bart, jij bent goede vrienden met Lenny Vullings, die we nog kennen. Ja, inmiddels wel. Ja, hij heeft mij gecontacteerd 2 jaar terug of ik interesse had om zijn nieuwe album op te nemen, te produceren. En dat hebben we vorig jaar gedaan. En dan breng je natuurlijk heel veel tijd met elkaar door in de studio. En dan... vrienden, het is niet dat ik hem iedere week zie. Dat nee, niet, maar je kent hem goed. Ja, zeker. Ja, en dat heeft hij ook in de uitzending toen gezegd. Inderdaad, toen hij hier te gast was, dat was niet lang geleden. Even kijken op de Wall of Fame. 3 april zo te zien. Dat hij toen dat album is dus komen voorstellen en toen ook jouw naam heeft genoemd. Maar leuk dat jij dat dus ook dan niet alleen voor hem doet, maar ook voor meerdere in de wereld, in de scene. Ja, zeker. Dus het is je fulltime baan, om het zo te zeggen? Parttime. Ik werk 2-3 dagen in de week bij een rozenkwekerij. En dan de rest van de tijd ben ik inderdaad aan het produceren en mixen. Ja, en, bezig met muziek. Dus. Veel. Bezig met muziek, dat ben jij ook veel, Jules. Want jij bent muziekdocent, begrijp ik. Ja, precies. Dus ook zo verbreed je je muzikale horizon in Limburg wat dat betreft. Niet in Limburg. Ik rijd af naar regio Veldhoven. Oké. Nou ja, goed. In de buurt dan. Het is meer in de buurt dan voor jullie dan Maastricht eigenlijk wat dat betreft. Hè? Dus zo past dat dan ook wel weer. Maar zo ben je dus ook... zijn jullie dus ook de rest van de week, als je niet met Sunday Zombies in the Brain bezig bent, wel met muziek bezig. Altijd leuk om te horen. Nou, en nu dus de plaat van de maand, Strangers. Dit is Lucas on Air. Hey, dit is Erik van Pacific Fuzz en deze maand is Strangers de plaat van de maand bij Lucas on Air.
Ja, het wordt van rustig eigenlijk naar steeds drukker. We hebben toen Pacific First hier te gast was, niet lang geleden de akoestische versie van de plaat gehoord. En toen zeiden ze, The Strangers, de echte versie, komt nog uit. Nou, dat is dus bij deze en dus ook plaat van de maand geworden. Alleen maar leuk natuurlijk. De vraag is dan wel voor jullie, welke plaat kan ik voor jullie nog nomineren als plaat van de maand in de toekomst? Wordt het een van de nieuwe platen die jullie al gespeeld hebben? Of Animan misschien, die we nog gaan draaien? Ja, de EP die komt in oktober uit, dus daar is nog niks van, zeg maar, te draaien. Ja. Maar de wachtrij staat ook wel tot oktober, dus dat haal ik ook oké. wel. Ja, dan kunnen we daar later op terugkomen nog. Je kunt er nog tot de rest tot 9 uur over nadenken. Dat geef ik de deadline. Mag ik zeggen Wonder On? Voor als een plaat van de maand. Oké, ja, zeker. Vet. Ja. Nou, oké, dat is dan sneller besloten dan wat jullie gingen tekenen op de Wall of Fame. Want Bart zei al van, bandbeslissingen, dat duurt soms best wel lang. Soms wel, ja, maar niet altijd blijkt dus. In dit geval dus niet. Dat scheelt enorm. Zeggen de bands Little Massive of The Barking Birds jullie iets? Ik heb het idee van niet, dat ik denk dat het antwoord nee ging worden. Maar dat is nu de battle. Die twee bands staan deze week toch tegenover elkaar in de battle. Een hele simpele reden, namelijk dat ze alle twee nieuwe muziek aan het uitbrengen zijn. Alle twee nieuwe albums. En ook alle twee binnenkort weer langskomen bij Lucas on Air. Eind augustus ergens uit mijn hoofd. En deze band, dit is echt een hele vriendschappelijke band. Want de ene band is via de andere band bij Lucas on Air terechtgekomen. En alle twee deze platen en alle twee de albums zijn in dezelfde studio. Namelijk die van Roger opgenomen. Dus dat is alleen maar leuk. Of Robert moet ik zeggen. Al in dezelfde studio opgenomen. Dus we gaan eerst luisteren naar Little Massive, Mountains and Rivers. En daarna The Barking Birds met With Kind Regards and No Regrets. En je kunt je voorkeur doorgeven op social media. @LucasOnAir, Facebook, Instagram en YouTube. En stuur ook vooral vragen op, want dat is alleen maar welkom voor de heren van Sunday Zombies in the Brain via WhatsApp 06 1304 8885. Lucas on Air.
The Barking Birds met With Kind Regards and No Regrets. En daarna voor Little Massive met Mountains and Rivers. En de toelichtingen van die platen horen we dus later in deze zomer in Lucas On Air. Wanneer zij ook te gast zijn. Maar voor nu staan ze even in de battle. Maar voor nu gaan we ook naar het derde optreden van Sunday Zombies and the Brain luisteren. Daar kijk ik enorm naar uit. En welk nummer gaat dat worden, Jules? Het wordt Rag and Rattle. Rag and Rattle. Ik zie al een mondharmonica volgens mij. Gaat mooi worden. Het podium is wederom voor jullie. Yes. I got a noise in my head, but instead I needed some signs along this treacherous path. I don't know where they'd led, and life keeps running ahead. Would be a body car, gotta go went too far. Killed a man and a man on the girl went too far. Had some cuts, made a scar, and my girl went too far. Had some shaking and breaking, fucked up my guitar. Hey! Oh, the rattling shots and some up to no good. Yeah. The rattling shot. Yes, I got a noise in my head, but instead I needed some signs along this treacherous path. I don't know where they led, and life keeps running ahead. The rattling shots in some up to no good. Oh, the rattling shots in some up to no good. Da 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 da. Yeah, ba da ba ba da ba ba da da. The rattling shot. A faint sound of drumming of anxiety made my head split, and at last I am free. Now I know what I am, and I'm still running ahead. The rattle is shot. Show 'em. I got no direction. Seeking clues to the question. Body bombarding won't do me no good. Oh, I knew that you were her. Tell me to do what I should. Like I knew that you were. Yeah. Gaan wij door naar de winnaar van de vorige week. En dat is de nieuwste plaat van Barnum Bell, Thank You, in Lucas On Air. My day's been dark, but I never felt alone. Pain in my heart, still and all we build a home. And I've been crying through my days. Though you've been trying in oh so many ways to put that smile back upon my face. For that I thank you. Oh, if I didn't have you by my side, if you weren't there to hold me tight, I think that I would lay there still. Oh, only you know how to brighten my day, make me laugh and wipe my tears away. You make sure you always will. Felt empty in my heart. Though you had plenty of love right from the start.
thought I needed nothing, and you gave me a lot. For that I thank you. Oh, if I didn't have you by my side, if you weren't there to hold me tight, I think that I would lay there still. Oh, only you know how to brighten my day, make me laugh and wipe my tears away. You make sure you always will. Never thought that in the darkness I would find this light you lit up. Found my lighthouse, keep me safe at night. Oh, if I didn't have you by my side, if you weren't there to hold me tight, I think that I would lay there still. Oh, only you know how to brighten my day, make me laugh and wipe my tears away. You make sure you always will. Oh, if I didn't have you by my side, if you weren't there to hold me tight, I think that I would lay there still. Oh, only you know how to brighten my day, make me laugh and wipe my tears away. You make sure you always will. For that I thank you. Barnum Bell en Thank You, vorige week als winnaar uit de strijd gekomen in de battle. Maar het blijft natuurlijk altijd een vriendschappelijke wedstrijd. Al helemaal tussen Little Massive en de Barking Birds die deze week dus erin staan. Maar voor nu gaan we ons nog even richten op wat muziek van Sunday Zombies and The Brain. Daar heb ik nog 2 platen van klaarstaan. Onder andere de platen die we nu gaan luisteren. Flowers in the Sky. En tegelijkertijd gaan we kijken naar wat beelden van de heren die op het podium staan. Dat loopt dan niet synchroon verder, maar dat is een beetje om een idee te krijgen van hoe het precies eraan toe gaat op het podium. Nou, we hebben dus hier al 3 live optredens gezien. Dat klinkt al fenomenaal. En laat staan als je ze dan nog echt ziet op het podium ziet staan. Jules, wat gebeurt er allemaal als jullie op het podium staan? Kun je daar, voor de mensen die dat misschien nog nooit gezien hebben, kun je daar ons eens op meenemen? Nou ja, psychedelische rockmuziek. Hè? Dus er gebeurt van alles. Niet dat. In het verleden hadden wij altijd Nex en Niels rondrennen op het podium. En Nex en Niels is dus Niels, maar dan met ontbloot bovenlichaam. Die dan met zijn tamboerijn door het hele publiek rent. Met zijn olievat allerlei capriolen uithaalt. Heel veel rock vooral. En het gaat af en toe gewoon hard eraan toe. Ja. Dus dat is wat je zou kunnen verwachten bij een optreden van Sunday Zombies and The Brain. Nou, toch wel, daar kun je je toch wel wat bij voorstellen. Laat ik het zo verwoorden. En in de zin van, ik denk toch wel, jullie zijn dus in 2014, hebben dat album uitgebracht voor de EP. Vervolgens online niks meer. Maar ik denk toch dat jullie eigenlijk daar in de tussentijd meer het spelen hebben gedaan dan het online werk, niet? Wij zijn sowieso nooit zo goed geweest in online. Het is altijd alleen maar spelen geweest. Dus eigenlijk meer een speelband geweest, sowieso al. En waar komt dat vandaan? Omdat jullie zelf zo muzikaal zijn? Want spelen ook meerdere instrumenten zelf, pakken dingen heel snel op. Ja, ik denk dat wij gewoon altijd gewoon gejamd hebben, altijd muziek hebben gemaakt. Dus ik denk dat we ook niks liever doen dan muziek creëren of laten zien op het podium. Ja, en goed, dat kun je dus doen met de eigen nummers die dus destijds zijn uitgekomen. Maar hoe vaak is dat dan nog gebeurd? Zo door de jaren heen, ondanks dat jullie dan van qua online die tijd dus even niks meer hebben gedaan. Maar hoe vaak is dat door de jaren heen, hebben jullie wel nog samen op het podium gestaan? Ik denk tussen 2015 en 2025 denk ik een stuk of 5 of 6 keer. Misschien 7 of zo. Vorig jaar was het 3 keer, hè? Oké, 10 keer dan. Ja. 10. Dus vrij gering. Ja, niet heel veel. Maar als we dus op het podium staan, dan gebeurt er genoeg. Is dat dan nu het idee om dat met het EP dat dan toch weer vaker te gaan doen? Of hoe gaan jullie dat aanpakken? Ja, absoluut. Ik bedoel, we zijn sowieso inderdaad blij met het feit dat we deze studiotijd nou weer hebben kunnen spenderen met elkaar. Mm-hmm. En inderdaad, het lijkt mij, maar u moet me even tegenhouden als het niet zo is, heren. Maar het lijkt mij inderdaad het doel om zo vaak mogelijk daarmee onze muziek op het podium te kunnen brengen. Meer op het podium te staan. Het liefste festivals, volgens mij.
Nou, ja, zeker. Toch? Ja. Jules kijkt er wat bedenkelijker bij, maar de rest... Ja, het liefste festivals, ja. Waar anders? Kinderfeestjes? Nee, festival. We gaan luisteren naar Flowers in the Sky van de EP van destijds Absent Minded. En zometeen dan ook een nieuwe nummer, Animan, want die staat er online van die nieuwe EP dus. Flowers in the sky. Flowers in the sky. I'm made for you and I. Why don't you try to run away? I can't force you here to stay. There are brilliance is yours. Their perfection is mine. Yeah, yours as well as mine. Flowers in the sky. Flowers in the sky. Made for you and I. Why don't you try to run away? I can't force you here to stay. Their brilliance is yours. Their perfection is mine. Yeah, yours as well as Ja, de heren kwamen even bij mij achter het mengpaneel staan om zichzelf op het podium te zien staan. Was niet specifiek dit nummer wat ze toen speelden, maar even als idee voor hoe het eraan toe gaat als de heren op het podium staan. In elk geval toen nog met een stuk langere haren, Jules. Ja. Het doet nog steeds pijn dat ze niet meer zo lang zijn. En waar we nu naar gaan kijken is, je stond er zelf ook nog even naar te kijken, naar de cover van Animan, maar misschien sowieso de covers van de platen van Sunday Zombies in the Brain in het algemeen. Want de EP in 2014 had een hele mooie cover. Animan zelf nu heeft een hele mooie cover. En ook een single die in 2020 nog is uitgekomen. Die heette How to Get a Brain. Had ook een soort geschilderde cover eigenlijk. Wie moet ik daarvan aankijken om daar de verhalen achter te horen? Ja, eigenlijk de bassist die er niet bij is. Goed bevriend met kunstenaar Jeroen Duif. Ook kennen we ook nog van vroeger, bekende van vroeger. En die maakte hele toffe werken. En die hebben wij eigenlijk telkens kunnen vragen van... Hey, wil je iets maken? Nou ja, wil je iets maken? Zouden wij je kunst mogen gebruiken om op onze covers te zetten? En hij is altijd super enthousiast daarover. Dus ja, nog steeds dankjebel Jeroen. En geven jullie hem daar dan enige instructies mee van zo dit willen we graag of dit stellen we ons erbij voor? Of... Nou ja, er komt binnenkort een EP uit. Ja, dat was mijn volgende vraag. Ja. Er komt binnenkort een EP uit. En we hebben nog niet echt een keuze gemaakt. Maar nee, deze twee zijn eigenlijk werken van hem die we allemaal tof vonden passen bij de muziek. Bij onze muziek. Okay. How to Get a Brain gaat alle kanten op.
En het was een hele bijzondere, gave cover, vond ik het. Ik vind een beetje Van Gogh, of Van Gogh-stijl. Kan ik het zo zeggen? Ja, ik snap wat je bedoelt. Een grote toets. Maar deze Animan is in ieder geval wat introspectiever, dat nummer. Het gaat meer over je eigen leed en hoe je daarmee omgaat. En kijk naar het kunstwerk en bedenk je daar. Je ziet iemand een beetje met zichzelf staan, zeg maar. Ja, in de regen. Wat wordt de cover dan van de EP? Weet jullie er al? Het staat nog... is nog niet vastgelegd. Nee. Nog ter discussie. Ik denk niet dat we dat tot 9 uur voor 9 uur al beslist kunnen krijgen als we weten hoe lang bandbeslissingen over het algemeen duren dan natuurlijk. Hè? Even vuisten tegen elkaar. Komt goed. Nou, we gaan zo meteen in elk geval luisteren naar Animan, maar eerst nog even een plaatje van Luke Bryan. Maar zometeen dus de plaat achter die cover die we dus nu hebben besproken. Eerst dus Lucas On Air, Luke Bryan. You were sitting in the passenger side, messing with the radio. You had your sunglasses on. I pulled over cause I couldn't believe 2 weeks ago that was you and me, riding down these old back roads, singing our songs. Now everybody around our town's been whispering, a tear in your eye says I should have been listening. Baby, is someone else calling you, baby? It's driving me crazy, this being in the dark. Break it to me hard if you're over my love, girl. Lay it on my heart, don't try to save me. Is someone else calling you, baby? You wanted time and you wanted your space, so I backed off, did whatever it takes. Never really thought you were that ready for moving along. Now I ain't leaving till I hear you say what's going on. It'll be what it will be, it's either him or me. Give me the word and girl I'm gone. Baby, is someone else calling you, baby? It's driving me crazy, this being in the dark. Goodbye ain't ever easy, so break it to me hard if you're over my love, girl. Lay it on my heart, don't try to save me. Is someone else calling you, baby? Break it to me hard if you're over my love, girl. Lay it on my heart, don't try to save me. Is someone else calling you, baby? No, don't try to save me. Is someone else calling you, baby? Is someone else calling you, baby? Luke Bryan in Lucas On Air op RTV Maastricht, wanneer wij nog 10 minuutjes te gaan hebben ongeveer. Maar nog 1 plaat van Sunday Zombies in the Brain gaan draaien. En dat is Animan, de plaat die wanneer is uitgekomen? Moet ik eens even kijken, mannen. 5 december. Ja, ik weet je gewoon uit je hoofd, hè. Mooi Sinterklaas cadeautje was dat vanuit de band. Exact. En kwam het als een verrassing voor veel van de buitenwereld, overigens? Ja. Ik denk het wel. Ja, want we hebben dat niet echt heel groots aangekondigd of gepromoot. Hij was er in 1 keer en we zijn hem ook live gaan spelen. Maar ik denk wel dat veel mensen zoiets hadden van... Hey,
er is nieuwe muziek. Ja. Dus, Alleen maar mooi zeker. natuurlijk. En dit is dus een opmaat naar de EP die uit gaat komen. Wat we net al een beetje de stijl er toch van gehoord hebben, akoestisch gezien. Maar nu horen we een volle plaat ervan. Sluit het qua stijl dan ook wel wat aan op wat we nu horen qua N-Man, zeg maar, en de rest? Als het volle platen zijn natuurlijk, want we hebben nu een beetje een tak ervan gehoord. Ja, dat is ook weer subjectief natuurlijk eigenlijk, wat iedereen ervan vindt. Maar ik vind wel zeker een van de nieuwe nummers die wij op de EP hebben staan, ook al eigenlijk een beetje in dezelfde periode geschreven. Ze hebben stukjes gebruikt van langer geleden. En dan past die inderdaad wel heel goed bij Wonder Wonder. Ja, zeker. Qua sfeer, het zou in eenzelfde film kunnen klinken, zeg maar. Dat is het. Filmmuziek. Ja. We hebben net de betekenis van de cover gehoord, N-Man. We zien hem achter John ook op de televisie. Een beetje iemand ingetogen zelf in de regen. Wat is dan de betekenis van de plaat erbij voordat we naar gaan luisteren, Jules? Ja, even kijken welke krocht van mijn brein was dat ook alweer. Ik was heel erg fan van Edgar Allan Poe een tijdje. Veel van gelezen en veel van zijn werken zijn enigszins een beetje horror gerelateerd. Heel erg duister vooral. En N-Man is een beetje het Jekyll and Hyde verhaal. Een man die gruwelijke daden pleegt, maar daar ernstig zich moeilijk over begint te voelen. Dat hij en zijn geweten dat hij dat doet. Dat hij dat mensen aandoet, in principe. Oké. Het is helemaal niet autobiografisch. Het gaat niet over mezelf. Het is echt een karakter. Gelukkig, maar nogmaals, waar mijn brein af en toe naartoe gaat als ik begin te schrijven. Ja, gebaseerd op een favoriete... Edgar Allan Poe, een beetje horror. Ja. Dus een soort vampier, I don't know. Ja, om het zo in simpele taal dus wel uit te leggen. Maar in elk geval de band te begrijpen. En hier is je dus N-Man en Sunday Zombies and The Break. Restless thoughts that linger like cement, a craving of the unknown kind. Lest I repent to prevail and to prevent a total lack of mind. I am locked into the dark to fix myself a grind. I dare say, quite a sight. Upon your door, my little Eleanor. An icy chill crept up on me, and I made a nevermore. My guilt became a nasty itch, a respawn in my mind, and my brain was pregnant with it, forced me to be kind. Yes, it forced me to be kind.
naar Lucas On Air. Well, I knew the day I met her, one day I'd have to forget her. But that didn't stop me from trying to hold her like the river holds the rain. She always wanted wide open spaces, and I tried my best to tame her, but I would have been better off breaking a herd of wild Mustangs. I ain't no cowboy, but I wish I was. We'd have rode off together in the setting sun, instead of watching her ride right out of my life. If I could have roped her heart back in, I could have been what she needed when she saddled up and she kicked up a cloud of dust. I ain't no cowboy, but now I wish I was. If I could have been more like John Wayne, well, I could have found a way to make her stay. But she was a Lori darling, looking for Gus McCrae. And at the end of the day, I ain't no cowboy, but I wish I was. We'd have rode off together in the setting sun, instead of watching her ride right out of my life. If I could have roped her heart back in, I could have been what she needed when she saddled up and she kicked up a cloud of dust. I ain't no cowboy, but damn, I wish I was. No, I ain't no cowboy, but I wish I was. We'd have rode off together in the setting sun, instead of watching her ride right out of my life. If I could have roped her heart back in, I could have been what she needed when she saddled up and she kicked up a cloud of dust. I ain't no cowboy, now I wish I was. Luke Combs sluit deze uitzending alweer af met een wat rustiger plaatje I Ain't No Cowboy. En daarmee zit hij erop. Heren, hartelijk dank voor jullie komst naar Lucas On Air. Zeker. Erg fijn. Graag gedaan. Ja, bedankt voor de mooie optredens. Erg van genoten. Dat vond ik erg leuk. En de band bestaat eigenlijk uit z'n zessen, maar jullie hebben met z'n vieren zo goed mogelijk vertegenwoordigd. Volgende keer is ook iedereen welkom, de hele zes. Volgens mij is een keer 9 man ook eens een keer te gast gehad. Dus kijk, je zou niet het record te pakken hebben, maar alles is welkom wat dat betreft. Maar voor nu een hele goede terugreis richting het noorden van Limburg, want dat is waar jullie natuurlijk oorspronkelijk vandaan komen. En succes met het uitbrengen van de EP, hè? Merci. Ja, dankjewel. Super, dankjewel. Gaat lukken. Stuur het vooral door als de EP er eenmaal is. Voor de mensen thuis hartelijk bedankt voor het kijken en luisteren naar deze uitzending van Lucas On Air. En volgende week vrijdag zijn we er uiteraard weer tussen 7 en 9. Tot dan, doei! Vanuit de